Vandaag waren ook enkele demonstranten bij de Plaza Petico of bij de Aubade van die Sochi-markt. Hoe heeft de politie dit probleem opgepakt? Zie, Prome, kijk, iedereen heeft het recht om te demonstreren. Dat is een grondrecht, hoop importante tambe. En het is heel vreedzaam gegaan. De demonstranten hebben hun punt gemaakt en wij zijn met ze, we zijn met ze in gesprek gegaan. En ze waren voor de rest heel erg meewerkend. Dus we hebben het gewoon op een vreedzame manier hebben we het opgelost. Het is vreedzaam gedemonstreerd en het is op een vreedzame manier met elkaar opgelost. Het was even verstorend, maar het is ook weer opgelost. Maar het was geen grote groep, hè? Zo'n tiental mensen. Zie je dat, ongeveer 6 personen, zoiets in die richting, ja. En het was niet aangekondigd aan jullie dat dit demonstratie zou plaatsvinden bij de Plaza Petico? Nee, het is niet aangekondigd. En het was ook een verstoring op het moment. Dus het was wel goed dat mijn collega's hebben snel opgetreden, goed werk gedaan. En de groep heeft zich ook gewoon gehoor aangegeven aan de afspraken die met de politie werden gemaakt. En natuurlijk is het altijd, de politie stelt altijd op prijs dat als iemand gaat demonstreren, dat het eerder wordt verteld aan de politie en niet zomaar gewoon plotseling iets geks doen. Nee, sigur, dat heeft altijd de voorkeur. Pas als we van tevoren met elkaar praten, dan kunnen wij ook faciliteren dat de demonstratie misschien nog beter gaat. Op deze manier moeten we de demonstratie ook beëindigen. En is het gewoon effect ook anders. Dus met elkaar in gesprek gaan heeft altijd de voorkeur. Zie. Een beetje een fenomeen dat we op Nederland zien, maar ook in andere Europese landen. Dat mensen gekke dingen doen met soort schilderijen en in de musea's gewoon verf gaan gooien. De politie staat wel paraat om deze probleem aan te pakken als het ook hier op Aruba voorkomt. 100%. Nog staat paraat, sigur. En we zullen ook optreden. En voor de rest heb ik geen waarde van hoe de mensen het doen. Als mensen zich aan de regels houdt, dan is er geen enkel probleem. Maar als ze zich niet aan de regels houdt, dan zullen we optreden.